Goeie. Wist wat ik ben? Dat zal ik je hem vertellen. Ze nemen mij het boskwiefke. En hier woon ik. In een hol onder de beem. Wist al wel werd ik bij je in het holsje bij de beem. Vertel je hem een verhaaltje, een avontuur of mooie dream. Wist al wel werd ik bij je, dat holsje bij de beem. Mijn holsje bij de beem. Zo, dit ben ik klaar voor de meidtijd. Want het is haar Safir. Sjoch, het boetergieltje bloeit ook al. Dat is een mooi blomke. Speenkruid, ze ik wel. En ik heb al lampjes, jongen, bij die borkerij, onder de randen van de bosk. Lammet, Lammet, want deze kant van een sleet blijven, je? Wat zei men nou? Maar Lammet jet het net. Het zintje skient, het waait een beetje. Hij roekt alle keer naar je luchtjes. Het kriebelt in zijn noos en in zijn krooltjes. Hij wordt er huppelig en springerig van. Dwers oer de sleet leidt een grutte planken. Lammet zet er voorzichtig een paar stapjes op. Het is glibberig. Hoe spannend. Tik, tik, doch eens zijn hoefjes op het hout en dan stiert er al aan de andere kant. Wauw, wat is het hier oors. Hij wordt er heel kriebelig van en springt met fjouwerpoortjes tegelijk van de grond. Verderop stiert een grut bis naar hem te zien. Hoi, waar bist jou? Roept Lammet. Ik ben Ko. Oh, leuk. En wat doe jou? Ik koor je. Ik eet gas en ik koor je de hele dag. En... Goh, saai. Kist net even een paar rondjes met mijn hupplie, hè? Nee, daar ben ik vissen te zwier voor. En ik kan net huppelje als ik koor je. En... Oh, spietig. Nou, dan ga ik maar weer eens. En Lammet springt alweer verder. Hé, waar gierst heen, als ik vrij je mij? Roept Ko. Oh, ik weet het nou net. Ik denk daar werd al die bjemstenen. Dat is een boskala. Binnen daar ik bisten? Ja, zeker, maar... Nou, dan zorg ik daar wel even. En hup, daar giet Lammet alweer. Dan staat hij bij de ranen van de bosk. Het is daar heel stil. En het gas is een beetje wit.
Oh, wat is het hier donker. En wat roept het je vreemd. Zo'n je wel bisten waaien? Lammet zocht nog eens efterom. En dan stapte er mij hele lietse steve stapjes de bosk in. Hallo? Wij je hier ik bisten? Bisten die te heppelje kennen? Het bloed stil. Deer stil. Hey! Roept er nog eens. Dan jet er wat. Hoi! Zei de stemke. Een liets hetsje komt uit de struiken tevoorschijn. Stapt om Lammet heen en snuffelt even om zijn wask. Sjabber! Zei ze. En huppelt een paar rondjes. Ik vind heppelje leuk. Cool, ik. Roept Lammet. En docht mij aan mij. Kom op! Roept het hetsje. En draaft de struikjes in. Hé, waar bist nou? Wat het eerst waar die dikke beam is. En daar vliegen ze together heen. Zo, hier wil het kanien. En daar wil het oude das. Tikkie, dat is hem. En dat daar is het huis van de stikkelbarig. Nee. En dat is de beam van de oele. Ah, leuk. Lammet vindt het je maar wat gezellig. En ze boort je de hele middag. Maar in één bloedt het hetsje steen. En houdt haar kopje scheef. Hetty, eten en op bed. Klinkt het. Ja, stad, Hetty, dat ben ik en dat is uw mem en ik mag dadelijk thuiskomen. Is ze weer mooi weer? Nou, hoi. Ja, oké, zei Lammet. En voort is Hetty. Lammet zocht om me heen. In één is er nou heel dal alleen, midden in de bosk. Het wordt al een beetje tjuster. Eten en op bed, denkt er. Lammet had eigenlijk wel zin om wat. En zo ik wel sliepen willen. Lekker tje mem aanlezen. Hij zal maar weer eens op huis aan. Nee, mem. Maar waar is mem? Welke kant moet er uit? Hij begint een stukje te rennen. Maar alle bjem en alle paadjes liet je op een war. Hij weet het net meer. Lammet maakt het nog eens een sprongje, maar het huppeljen wil net zo lekker meer. Lammet is wurg. Heel wurg en een beetje bang. Hij is verdwaald. Onder een dikke beam gaat er zitten. Een trien rent hem over de wankjes. Er komt geen antwoord. Heel dit loeder begint er nou te schreeuwen. Wat is dat nou? Alle bessen sliepen al haast. Nee, het is de oele ek net. Dat is nog te betiet. Zal dat weer spook weer? Wat is het volk?
John Eert. Nee, dit is geen spook. Dit is een beest. Een liefst beestje dat bang is in het zuster of zo. Oh. Maar dan maar eens zien. Dit is zo apart. Hé, Oeltje. Wekker worden, jong. Kom op, wekker worden. Nou al, het is nog net zuster. Wat is er al een keer te razen? Ik hier san nu verloed. Het is krekt of er een om zijn mem zit te roepen of zo. Kom nou. Maar waarom? Doe mast mij. Ik ken het zo goed zien in het zuster. Jazeker, ik jer het al. Bang in het zuster zeker, hè? Bang voor spoken, denk? Ja, voort dan maar. Just al wat? Nee. Ja, moeskus, dat wel vanzelfs. Hou eens even. Daar verderop. Daar zit wat. Is het Grut? Nee, ik geloof het net. Even zien. Nee, hè, het is maar niets. Het is echt net een heel iets spookje, hè? Nee, hoe komst erbij? Het is geen spook. Het is een lietslamke. Een heel bang lietslamke als het mij vregest. Oh ja, een lietslamke. Hoe is het mogelijk? Nou, leven, wie is nou verdwaald? Ach, kom maar. Zo. Wist wat? Vannacht mij sto in mijn holtje sliepen. En dan breng ik die moon weer om naar die mem. Zo. Even een beetje warme molken. Laat het. Zo, dit is ook nog. Doe maar, Lammert. Och heen, hij slept al. Hoe is het mogelijk? Lammert, mij die kriebelkroltjes, mij die lienige lammestut. Mij die springerige pootjes, wat die sto wat Soesa hut. Mas maar door de grijde springen, bis zij jong net eens nog zijs. Ik zal die naar die memta brengen, skielkos grut bist, kerst op reis. Lammert, liet die stutje draaien. Huppel je de grijde in, piepa boertje, pieren waaien, douche in een zinneskin. Zo. Nou, Lammert. Nou, maar die zelf weer redden, jong.
Want ik kom nooit de bos uit, hè? Maar Pieter Posdo daar, die zal daar het paard wezen. En die veilig weer thuis brengen bij die eigen mem. Daar gingen ze. Is het mogelijk? Lammet, liet die stutje draaien. Huppel je de grijde in. Piepa, boertje, pieren waaien. Douche in een zinneskin. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilsje YouTube kanaal kun je nog volle meer Frieske filmpjes zien.